Ik zat eens in het park op een bankje terwijl vlak naast me een chauffele vent zat. Een chappie, maar toch kon je zien dat hij wel eens betere dagen gekend had. Ik vond hem, ik weet niet waarom, interessant. En ik raakte zo met hem aan het bomen. De zwerver, dat was hij, vertelde me toen hoe of hij zo ver was gekomen. Ik was altijd een dromer, een stuk optimist. Van eenzaamheid hield ik en zwijgen. Ik droomde de wereld zoals die niet is. En zoals geen mens die zal krijgen. En toen ik tenslotte de werkelijkheid zag, wou ik er mijn droom niet voor geven. Zo werd ik een onbruikbaar, onpraktisch fantast, die nergens voor deugde in het leven. Nou zwerf ik en ik leef van een droge korst brood. Maar als ik den smaak ben vergeten, zeg ik bij mezelf, die oesters zijn best. Die champie was heerlijk bij het eten. Dat is wel suggestie, dat ben ik met u eens, sprak hij met een lach in zijn ogen. Maar ach, als een ander van oesters vertelt, hoe dikwijls is dat niet gelogen. Ik slaap voor een stuiver bij het leger des heils, want ik heb geen bed en geen woning. Maar het prachthuis dat ik in gedachten bezit, lijkt wel het paleis van een koning. Ik weet dat mijn huis maar een luchtkasteel is. Geen dak en geen vloer en geen muren. Maar ik heb nog geen last dat mijn gootsteentje lekt en ik heibertjes krijg met de buren. Ik ben maar alleen, want geen vrouw deelt mijn lot. Maar ik drome de schoonste der vrouwen. Zij zweeft voor mijn ogen in zijde gehuld. En toch is het mens nooit verkouden. Ik weet wel, zo'n vrouw noemt me nooit lieve vent, maar ook nimmer stuk salamander. Ik weet wel, zo'n vrouw kust me nooit op mijn mond, maar zo'n vrouw ook kust nooit een ander. U lacht, want uw woning is echt en gaat nooit als een fata morgana verloren. En echt is uw fortje, maar ik ruil liever niet. Ik kan het gerammel niet horen. Uw vrouw is ook echt, uit de brand bij er mee. Geen echte vrouw is te vertrouwen. En straks als u oud bent en u walgt van de boel, heb ik mijn illusies behouden.